Ik kreeg een schade in Harderwijk. Net buiten Harderwijk, in een landhuisje. En dan moest ik zo en zo laat wezen. En daar stond een kapitein van het leger met zo'n stokje onder de arm. En het eerste wat hij tegen mij zei... Wat bent u bij die maatschappij? Nou, ik zei, meneer, ik ben schaderegelaar. Het was niet eens zo'n grote schade. Hij zegt, ik ben op niveau gewend om met de directie te spreken. En als u geen lid van de directie is, dan wordt er niet geregeld. Nou, ik zei, dat is geen probleem, meneer, ik ga wel weer. Maar toen werd Woudsend, de kamer van onze directeur van de Burgt, werd geverfd. En in Woudsend op het dak staat de cockpit. Een houten hokje, hoe het er ooit gekomen is. En daar zat Van de Burgt. Dat ik dacht op de terugreis, ik reed door Woudsend, ik ben even naar hem toe gegaan. En toen zei ik, nou meneer Van der Burgt, zo en zo, u wordt gebeld door een kapitein van het leger, want die wil op hoog niveau met u regelen. Hij zei me helder en dan treft hij het, want hij moet 3 trappen op. Nou, ik mocht 2 weken later er wel heen, want je weet wel, die regelt het of anders niet, punt uit af.